belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Curaçaose overheid heeft gisteravond bepaald dat er per direct restricties worden opgelegd aan reizen van en naar Aruba. Dit is een gevolg van de ontdekking van 5 besmettingen op het eiland van de Britse variant van het coronavirus. Deze variant is besmettelijker dan de variant die al op de eilanden aanwezig was. De overheid raadt iedereen af naar Aruba te vliegen, tenzij het strikt noodzakelijk is. Alle passagiers uit Aruba moeten vanaf vandaag een negatieve PCR-test overhandigen als ze naar Curaçao vliegen. Een dergelijke test kan ook na aankomst op Curaçao worden gedaan. Arubaanse autoriteiten hebben gisteren vanuit Nederland de bevestiging gekregen dat de Britse variant van het coronavirus op het eiland is geregistreerd. Dat was het geval bij 5 testen die naar Nederland waren gestuurd. In 2 gevallen gaat het om mensen die op bezoek zijn op het eiland, in 3 gevallen om inwoners van het eiland. In de komende dagen zal op Aruba verder worden besloten welke maatregelen moeten worden genomen om verspreiding te voorkomen. De autoriteiten hebben de bevolking alvast aangeraden familiebezoeken te beperken en verder zoveel mogelijk contacten met anderen te vermijden, zowel tijdens het werk als daarbuiten. Bij de rotonde van Zeegu zijn de vlaggen die de politieke partij PAR had opgehangen in het kader van de komende verkiezingen beschadigd. Onbekenden hebben vannacht een groot deel van de vlaggen kapot gemaakt. Opvallend is dat alleen de vlaggen van de PAR kapot zijn gemaakt. Vlaggen van andere politieke partijen zijn heel gebleven. De Curaçaose oud-minister van Financiën George Jamaluddin heeft gisteren 30 jaar cel tegen zich horen eisen voor betrokkenheid bij de moord op politicus Helmin Wiels in 2013. Eerder werd Jamaluddin veroordeeld tot 28 jaar cel, maar daartegen ging hij in hoger beroep. Gisteren werd tegen Jamaluddin al 42 maanden gevangenisstraf geëist in de zaken Passaat en Germanium. Germanium gaat over fraude van bijna $500.000. De oud-minister zou subsidiegelden hebben verduisterd. Hij heeft in die zaak schuld bekend. De zaak Passaat betreft valsheid in geschriften en wordt door Jamaluddin ontkend. Hij is hiervoor in eerste aanleg vrijgesproken. Ook voor wat betreft de moord op Wiels zei Jamaluddin onschuldig te zijn. Vandaag is de verdediging van Jamaluddin aan het woord. Ora bocabi trem automaticamente bota em roupa e hamburger. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre e safet. Tem roupa e fibra. Esta do nabo energia beco para perder e tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. Zo'n 1000 bedrijven en bewoners van Curaçao hebben een claim ingediend tegen Aqualectra. Eind vorig jaar vonden er verschillende langdurige blackouts plaats. De claims in totaal vertegenwoordigen een bedrag van $73.000. Dat heeft minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina gisteren tijdens een vergadering van het parlement gezegd. Een 63-jarige vrouw is gisteren veroordeeld tot het betalen van een boete van $2000, waarvan $1500 voorwaardelijk. De rechter acht het bewezen dat ze vorig jaar januari een ongeluk heeft veroorzaakt bij een minimarket in Dijn. De vrouw reed in haar auto met gips om haar voet. Ze trapte op een gegeven moment op het gaspedaal terwijl ze wilde remmen. De auto schoot naar voren en daarbij verongelukte een 72-jarige man die voor de minimarket zat. De Venezolaanse oppositieleider Juan Guaidó kan niet meer namens Venezuela spreken, vindt Nederland. Wel blijft hij een belangrijke gesprekspartner namens de oppositie. Dat heeft de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken, Stef Blok, gisteren gezegd. Nederland en nog zo'n 60 andere landen erkenden Guaidó 2 jaar geleden als interim-president. Hij was toen voorzitter van het Venezolaanse parlement. Niet president Maduro, maar hij zou Venezuela vertegenwoordigen, zo stelden die landen. Maar er is inmiddels een nieuw parlement aangetreden zonder de oppositie die de verkiezingen boycotten. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.